Goedemorgen. Welkom hier. Dit is een goede tijd om te zijn. Die van jullie wat hier ja zijn. Wanneer je hier nog niet feilt dat je kunnen je loten zijn, dan wens ik je nu. Iedereen wat hier is, als du hier bent, als du hoort je deze thuis, aan die phone of aan die radio. Ik wens dat je kunnen alle feilen dat God weer van jou hier dichtbij. God zijn genade is met ons. En daar werden we ons tevreden. En vele verschillende wegen heeft God ons ware gezegd. En veel van deze zijn we ons gewend. We denken er niet meer over. En dan dank voor God ook niet dafür. En God kan dat ook verstaan, wat het zo verder. Hij zegt ons, because hij gleicht ons. En dan zijn we aber zo'n kleine mind, dat we vergeten God even voor veel van die dingen te danken, wat hij ons gegeven heeft. En manchmal, wanneer ik dan denk, dan jeet me zo, dan wens ik dat God kan mij dat opwijken, nog klarer te zijn, waar je zijn, wie zijn. Goed. We hebben vandaag een wondervolle thema en een boodschap. En als we een boodschap nemen, gaan we wel nog beden. We hebben opnemen en we beden. Voor God, du bent een wondervolle God en we danken je dat u ons gleich is. Dankzij dat u ons een gezonde Körper hast gegeven. Meer of weniger zijn we ganz gezond en hij kunt naar het jaar komen. God, du hast ons gezegd dat we kunnen in een land leven waar we kunnen met ganze vrijheid komen, ohne dat ons versteren heeft, ohne dat we hier durven zetten, een beetje zo ongehold, een beetje angst. We zijn over deze zaak ook ons gelaten. God, du hast ons gezegd indem dat we lezen kunnen. En dat we kunnen dat meeste wat we lezen dan even verstaan. En God, du hast ons over alles gezegd indem dat Jezus kwam en stierf voor ons, omdat we willen kunnen de vergeving van zin krijgen en dat we willen kunnen in de vrijheid leven, waar we als die dingen willen kunnen een leven leven, waar we bij hem willen veilen, nu zijn we ganz vrij. God, ik dank je voor die woord. Ik bid van de morgens dat u wordt tot ons reden. Ik bid dat ik zelfs moet kunnen uit de steg stappen. En ik bid dat u wordt van de oud ons alle wat zei. Something wat we ons voor kunnen metnemen in huis. En wandelen dat aan. En merken ons leven nog beter zo als u dat was. En Jezus in naam. Amen. Ons hoofdinhoud komt van de uit Galater, het 5e kapitel. So we worden meestens in Galater, het 5e kapitel zijn van de morgens. Ik had het thema te onze boodschap van de deze was en ik had een vrouw hier meest voets wat ik jullie wel vragen. Maar ik had het thema te onze boodschap van de deze was genaamd de twee verschillende soorten geestelijke mensen. Oké? Ja, je wondert dan vielleicht, oké, wat meest? Nou, ik meen nu krijg dat. We willen van de bloos van geestelijke mensen hier reden, maar we willen van de twee verschillende soorten geestelijke mensen reden. En dan gaan we naar Galater, het 5e kapitel. En hier is van wat we reden willen, wanneer je de Bijbel erop hebt, en 16e vers, Galater, het 5e kapitel, dan heb je dat al immer gelezen. Waarschijnlijk al je leven hebben we dat deze wat gelezen, maar het zegt hier, de 16e vers zegt, ik zei je nu zo, wandelt hem geest. Dat is de poort waar we nu kijken willen. De vers heeft nog weer en zegt, dan waar je dat niet doen, waar nou dat vlees gelasterd heeft. Zo, dat is een goede oorzaak. Wanneer du aandenken is aan die kinderen, of du wirst aandenken aan die, wem immer du hast zum Glauben geleid en du jest besiedest Mensch als een geestelijke vader of als een geestelijke mama, als dat die ene kinderen zijn, of als dat die vriend is. En dan, maar dat is een goede idee, wanneer du en ik worden ons, een vriend wat we hadden om zum Glauben geleid, wanneer we dem vriend worden zeggen, zie geestelijk, of wandel im geest. En wanneer du dat was klaar hebt, dan worst je dat vleeselijke niet doen.
We haben manchmal den Trouble, dat we willen zeggen, doe dit niet en doe dat niet. En Jans is ook niet doen, al dat vleeselijke doe niet. En je know wat, als ik in een weich ganz reis, aber das Vers sagt dann hier, das zum Beispiel, ik zei jullie, wandelt hem juist, dan word je dort niet doen, wordt nur dat vlees gelastet heeft. Zo, dat je dat am Anfang in ons thema nemen. En dan gaan we naar nummer 25 vers. En dat is waar we dat klaar krijgen, dat we met twee verschillende soorten mensen te doen kunnen hebben. Ik wil je een vrouw stellen, no this vers, oké? Maar hier am 25 vers zegt het, wanneer we hem juist leven, dan wil we ook hem juist wandelen. De 25e vers, dat heeft mij en die dat te verstaan, dat some van deze lied hier, of we kunnen van de overvlees zeggen, some van ons leven hem juist. Nee, sorry, dat wil ik niet zo zeggen. We leven alle hem juist, some van ons wandelen hem juist. En de anderen, die doen het niet. Verstoor je dat ook zo staat? Some die wandelen hem juist en some doen het niet. Zo mijn vrouw is, en ik wil je van jullie danken te hier. Zo wat we dat dan nu zijn, wanneer we worden de ganze, wanneer we als gemeente moet worden in dit beeld stellen en zeggen dat ja, we zijn die wat hem juist leven, maar we wandelen niet hem juist. Wat wordt zo'n leven als dat loten? We hebben een beste hartje. Wat ga je van antwoord? De 25e vers. We leven hem juist, maar we wandelen niet hem juist. Erin te danken. Wat wordt ons dit schaffen? Nou, we hadden te danken met Heer Oké, zo blijft zo de broeder hier die je danken voor hij is, dat we blijven bij onze bekering bestaan. Het was niet. Maar je danken, wat moet het schaffen? We leven hem juist, maar we wandelen niet hem juist. Oké, we komen dat niet naar wat van ons geforderd wordt. We zijn überhaupt zo bekeerd. Ik wil gleich naar mij danken. Wat wordt zo'n kerkenleven of zo'n gemeindeleven schaffen, wanneer we nu meest alles is dat weer? Oké, ik heb nog een gedanke wat deel. Dat wordt een vorm krijgen. Zo we worden een vorm van goddelijkheid hebben, van bezit te bezijnen, worden ze voetswijten bij deze lied of bij de gemeente, hebben ze dat zo en zo. Maar de innerlijke kracht wordt niet door zijn. Ik wil je danken. Nog meer je danken. Wat moet het zijn? De vrouw is, als we worden dan bloos onze ene gedanken nog gaan. Ik geloof het is wichtig. Mij is het wichtig geworden en daarom geloof ik dan ook dat het wichtig is. Maar het is vielleicht mijn ene gedanken, maar ik geloof het is wichtig dat we ons zelfs vrouw doen. Wandel ik hem juist. Dat wordt wandelen, dat wordt meinen dat ik go, ik leef met dit. Dat geestelijke leven hebben, maar we wandelen niet in geest. Hebben we nog meer bijspelen? Wat moet het zo zijn? We moeten zeggen, je schaft van Paulus, wat geestelijk leven hebben, maar dit wandelen niet in geest. Wat moet je op rekenen? Wat moet het schaffen? Wanneer ik werkelijk heb
Oké, en zij heeft je danken. Dat is de 16e vers. Ik zei je wandelt im Geest, dat is de Geest wat Jezus van dood opweken in hem leven in, zo dem ha ik in mij, en nu zal ik ook in dem wandelen. Wanneer ik dat wat doen, dus als het Jake zegt, dan ha ik een trouble daarmee, jeder smol wat ik dat vlees laat leven, of laat regeren, dan ha ik een conflict. Maar en ik stem ganz met, wanneer we dem Geest worden en ons levendig laten zijn, dan zegt het im 16e vers, dan worden we niet doen wat het vlees gefällt. Because dan heeft een andere macht, die regiert in mij. En zo dan komt de grote vrouw dan vielleicht nou aan mij en die, en dit is hoe ik me wel van jou met ons alle top en God zien licht stellen. Maar wanneer irgendwer wo nu die komen en zeggen, ik had die nu betracht. Vielleicht wordt het die broeder zijn, of vielleicht is het een nobel, wat u echt moet wisten als wat die betrachtet heeft. Maar die heeft die nu betracht, because we mensen, wie schaffen zo. Ik wil junt het zeggen, ik betracht junt. Ohne dat ik unbedingt met jeder einem zei, die ik gespaziert heb, aber einer betracht. We doen alle ons betrachten, dat is dus wie leven dan. En dan, wanneer we nu mee en die komen en zeggen, ik had die betracht, en ik zie wat door je komen, dat du hast den Geest, aber du wandelst nicht im Geest. Moest du niet schierig zijn wo hij dat je zijn heeft, oder wat du aan die hast, dat du wordt hij je gelooft, dat du wandelst nicht im Geest. Ik wil dat gleiche te weten, because dan is er irgendwas in mij, oder aan mijn woordje, wat niet stemmen deed, met de kracht van Heilige Geest. Zo, ons eerste punt, we hebben vandaag 2 punten. En de eerste punt is, geestlich te zijn, aber niet im Geest te wandelen. Hoe groot is de mogelijkheid überhaupt door? Ik weet niet van wie hoort je dan van jou. Vielleicht zeggen we, ik wist niet moeder dat zo'n jeef. Ik dacht van een mens van nie geboren weer, dan weer de geestlich en dan wandelde ik in Geest. Wel, die deed niet, you know, dat is je, wie zullen ons dan nu, dat is een wol wat het zegt. Goed. Deze man, of deze persoon, deze geestlich, dat meint nu dat hij is bekeerd. Ja, wie durven met deze persoon niet lang omgang hebben, veelmaal niet mal, en dan wordt hij ontvangen van de bekeering te reden. Hij vielleicht even in zijn dienstig leven geleefd, een verre bekeering, heeft zich bekeerd, en dat is een klare ding. En eindje is de bekeering al van veel jaren terug. Hebben we ons maar bekeerd. Geen twijfel over die zaak. Maar wat we deze persoon betracht hebben, dat is het, zoals het vinger in Galater, het 5e kapitel, waar het zegt, wanneer je van Heilige Geest regeren laten, heeft dat gezegd je niets meer te zijn. Dit woord regeren, dat is de pad wat we bij deze persoon niet kunnen zijn dat de Geest regeren deed. Dat levendig merkende gezag is somehow niet in de macht. Römer het 8e kapitel, de 2e vers, de 6e dit. Dat de Geest die der Christus Jezus leven heeft mij der zijn gezag van de zin en dat dem dood zijn gezag vrijgemaakt. Zodat dat gezag, oder dat levendig merkende gezag is niet werkelijk te zijn in deze persoon. Die leeft niet in de vrijheid, met wat Christus ons heeft vrijgemaakt. Dus irgendwo niet werkelijk maar dat vrije leven. En we komen best beste met Einzelheiten. Die vrijheid, wat we voor alle gedacht hebben, wat de zendevergeving zal geven, of wat dat vrijmaken wil geven, die vrijheid is niet iedere dag te zijn. En wat ik meen met niet iedere dag is, dat door zend naar Boldeo maand, dan is dit te weten. Van jou is papa, of van jou is mama, of van jou is mijn broeder, of mijn arbeider, of mijn medarbeider, of wat immer dat de gemeenschap is. Maar zoals het van jou is, dan valt het mij zo, dat dan leeft mijn mama, of mijn dad,
wie ever das ist, die leeft von dir, die wandelt von dir im Geist. Das fällt sich von dir so. Aber gestern deed het nicht. Weet je van wat ik rede heb? Heb je ever zo'n mensen getroffen, dat zich dat someday zo fällt, dat van jou wandelt hij im Geist, en dan aber eenmaal dan, someday, dan fällt zich dat niks dan. Weet je van wat ik rede? Dat is van wat de boodschap van jou is. Stehst du 's morgens op en dan wunderst du, oder betest vielleicht noch sogar, dass mein Gott von dir halb, dass mein Partner war, was im Geist wandelt. Oder betest du, dass von dir Gott halb, dass mein Vater oder meine Mama war, was im Geist wandelt. Wenn die im Geist wandelt, dann geht uns das alles schön. Aber dann weicht wir ab und dann weicht ja unsere Kinder ab oder unser Partner weicht ab und dann wollen wir das meistens an, dass noch wandelt die nicht im Geist. Weet je van wat ik rede? Ik weet van wat ik rede, wanneer ik aan mij denk. En ik weet ook van wanneer ik met andere mensen te doen heb. Dan denk ik manchmal aan dit. Wo deed men ons dit? Wat je dan? Wo wij niet plus, we gaan bekeerd. En vandoor weer, als het iedere dag plus een wandelen. Eind naar het nächste. Keine Schwierigkeiten. Dat geestelijke leven, en ik zie het je aan, met die antwoord. Aber das geistliche Leben, was wir kriegen, als wir uns bekehren, das weicht in uns was ab. Das weicht wir alle. Als wir uns bekehren, dann können wir sagen, da wirkt was ab. Das wird vielleicht nicht alle für uns klar, wahrscheinlich nicht, aber irgendwas wirkt ab. Nu weiß ich, was ich was belebt. Veel von uns wissen vielleicht nicht mehr, was das wird, aber wie viel wir haben belebt. En haben uns versucht, dort zu studieren manchmal, was habe ich wirklich belebt. Und je länger wir leben, je beter wo wir an, dass wir wirklich was Großes belebt. Bij de nächsten, wie dat voetste eerste dag alle klaar, ik heb wat beleefd. En ik zie van de vrije worden, ik zie geestelijk. Dat schafft bij mensen zeer verschieden. Aber ik denk, dat geestelijke leven wat in ons is, dat werkt wat op. En wanneer we niet im Geist wandelen, dan worden we dat niet aan, oder dan blijft het im slopende toestand. Wanneer je kijkt im 5. Kapitel des 6. Vers, dan zegt het is dit. Bij Christus Jezus staat dat niet einbeet, of we besneden zijn oder niet. Dat is waar we eerst de antwoord van houden. Deze lied hier, die willen in vorm hebben. Zij willen door zijn, waar ze alle willen zeggen, we zijn alle besneden. Wir sind nicht bekannt damit, wo das alle wird sein, ich weiß, aber das wird für eine Woche sein. Er sagt, dort teilt nicht ein Bet. Aber hier sagt es wieder, er verlangt Glaube, der durch Leib zum Verschieden kommt. Er hat euch gedacht, dass das geistlich waren, als wir uns bekehren, dass geistlich lebendig waren, dass das erste Ding, was das wird, dass die eine Leib abweichen. Een leven wat we verder nog niet hadden gehad. We het niet hadden kunnen verstaan. Wanneer deze twee dingen niet toepassen doen, dan wordt het zo stil zijn. Wie wat bevrijd zijn, wie kunnen dit verstaan. Er wordt mal een dag, waar die partner, wat van jou die partner is, waar u dat het eerste mal kunt speren en die, dat, hey, here's something that gleich ik. Du fängst ihm an zu gleichen. Ja. Ich weiß von den Tag, wo ich in meine Früh, wie wir dann gingen, wieder in der Schule, und dann einmal konnte ich das feilen. Oh, hier fängt was an. Ich kann von der und da haben wir heute, wo das passiert. Da fängt eine Leib an. So, dat is een goede ding. En dan laten we de lijf ontwikkelen en worden nog alle more mature. En dan bevrijden we ons. Because we gleichen ons. So staat je mal so ver, dat we worden alles dit had er gegaan, we worden hier spaziert, krijgt ze we nu deden, krijgt ze veel meer we nu deden, we worden ons befreit, aber we worden en werkelijk niet das Leib gehad. Evens wordt we gewusst, we moesten gescheit zijn, einer zu dem anderen, ik moest meine Frau gleich en zij moest mij gleich, zo'n dingen wisten we alle goed. Aber we worden niet de Leib hadden ver, en dan worden we van de ene dag naar hier zijn, met alle onze kinderen top, we worden hier kunnen krijgt zo zijn als we nu zijn.
het verstaan? Ik kan niet zo reis. Maar dit is voor eenmaal een Christ voor zich zijn leven te leven. Die wandelt niet im Geest. De leven wat we tussen ons en Polied, heeft ons al zoveel mal doorgeholpen. Die heeft ons ware wieder geholpen, even wenn Schwierigkeiten manchmal. Aber stelt ons maar ver, wenn de leven niet door wird. Dat wordt een ganz andere ding zijn. Wie worden stelt je aan een levenstijd opblijven? Als we ons bekeren, dan vangt een leven aan. Til Christus. Deze leven, die merkt dat wanneer ik hem juist wandelen, dan wordt die leven sterker worden. Wanneer ik aber niet wandelen hem juist, dan blijft de leven te mijzelf immer naar boven komt. En dat is voor vele in Christ. En de zware tijd is, die erkent dat niet, dat ik zie immer naar mijzelf, naar Gouda, als wat ik Christus zie. En vielleicht is dat mijn of die schwierigheid geweest in onze vergangenheid, dat ik gleich mijn Hamadallah. Dit is geestelijk te zijn, maar niet geestelijk te wandelen. Ik doe niet in mijn leven wat omenderen, dat de leven te mijzelf moet wat wenje worden als de leven te Christus. So, dan heeft het zo dat we hadden im Schien, wo wir van hier, van göttlich leven, dat zit uiterlijk al zeer göttlich, en dat hebben we ons zelfs opgemerkt, dat moet zo en zo loten aan, wordt het alle krakkerig zijn, en dan stellen we ons daarvoor aan. Krijg zo'n een lied, wat zich niet gleich doen, maar ze weten ze moeten top blijven, ze weten dat ze feiten niet, ze weten ze zijn stil, wanneer het, ik hoop, we weten niet van wat ik rede, maar ik geloof, we weten al een beetje wat het kan zijn. En niet, maar we zijn ook wel met in zo'n tijd. Dat zit van buiten fijn. Dat de göttliche schijn is door, maar dat is niet in wandelen. Dat is ook niet in de kracht ben. We hebben einzige zaken, die zijn ons zeer wichtig. Dat is dat wat van buiten te bezijnen is. En de andere, die laat wel bis groot zo krijg en vlees wiedergaan. We hebben de gewoonheid van aan vlees te denken. Dit zijn zo'n einzelheden die zijn ons verkund zwaar, dat antwoorden, nu zie ik wat op een vleeselijke glijs boven. En hier wordt we lang van einzelheden reden. Wanneer vangst du vleeselijk aan te denken, wanneer doe ik? Dit is waar het totaalste erop aankomt, dit is, wanneer we in ons getest veilen, over een persoon, of over een zaak, dan hoort die zelfs een beetje aan. Wat denkst du die tijd? Want u met bekend worden is, dat ik hem nu getest. Dan hebben we alle een waarheid van wat we denken dan. Of, wanneer die wat zij jankert, dan hebben we alle een waarheid wat we over denken dan. En dit is waar het veel zich uitwijzen heeft. En wer mij weet is, ik zelfs, of die wat mij de vergeving gegeven heeft. Zo, wanneer ik mij niet zeggen kan te mijn vriend, of mijn broer in het kerk, of de vreemde, dan heb ik dus rachen dat je veel. Ik moet hem moet lijken te wijzen. You know, dat jij actually schijnt denkt wat te denken, had je maar niet wist. Wanneer ik van mij zelfs kan denken, dat Jan wordt er een dag wijzen, dat zijn gedanken, dat vlees je hebt, is really shine. Oder wanneer ik dem nächsten halsen doe, because they have me zo slecht behandeld, dat merkt me actually feilen, dat ik zie er nog kluk. Because dat weet ik, dat je hast me aardig behandeld, en ik kan en mijn leven lang te bijna denken, en werkelijk leven dat ik denk, oh die danken, because dat is plus niet raar, me behandeld is worden. Dat is haast. Oder ik, oh ja, me bloos einfach trek. Dan hebben we op Duits dat woord, dit is een Hochduitse spreuk, dat naast rotten, de woord waarop mijn dat hier is, dat ik ga een verlangen andere mensen te controleren. Hast du mal even gedacht dat du zo'n verlangen hast? Oder manchmal haben wir ein Verlangen nur zanken. Ja, man, ik wil gleich mal jemand jaren bloß te zanken. Nicht? Even zwischen een politie hebben we manchmal dan komen. Dit is alles wat we niet im Geest wandelen doen. Zo, bekeerde lied, in de bekeerde gemeinde, we kunnen dit alle hebben. We hebben rache, we hebben zank, we hebben zorn. En in deze gedanken, dan kampen we steeds weer een jengen gezatz. We zijn immer gebonden.
Goed, we gaan nu naar ons laatste punt. Dat is de tweede punt. Dat is ook de laatste. Dat is geestelijk te zijn en dan ook nog aan geest te wandelen. Dit is waar we really voor het gleiche te zijn. Zo hier krijgt ze voor eerst horen. Hier we gaan spaziert. En van wat we aan spazieren, dan kunnen we onze lijf tot onszelf, of tot ons vlees, en onze lijf tot Christus kunnen we omstellen. Okay? Nu word ik tot aan dat ik een grotere lijf tot Christus als ik te mezelf zeg. Dit leven toch is dus een absoluut, we moeten dit hebben en dat we kunnen als Christus werkelijk was. Want dat niet klaar is, dat de lijf tot Christus nog niet groter wordt als de lijf tot mezelf, dan is irgendwo wat zeer zwaar. Tim im geest te wandelen. Deze lijf, die wordt tätig. Kijk maar naar 6 vers. Het zegt, bij Christus Jezus telt dat niet in bed, of we besneden zijn, ik wil nog eenmaal. Bij Christus Jezus telt dat niet in bed, of we besneden zijn, oder nicht. Hij verlangt geloven, die durch lijf zum Verschieden komt. So, wenn wir een lijf hebben voor Christus, dan vangt dat aan een schijn te geven. Op Hochdeutsch zegt het, deze liefde wordt tätig. Nu vangt wat aan te arbeiden. Nu doe ik dingen actually anders. En deze dingen doe ik doorweg anders, wenn ik gleich Christus. Hast mal even gedacht, hoe schwer die dat is, wat te doen, wenn du dat gleiche is? Dat stie in mij nog never schwer was. Dat gleiche ik. Zo, wenn du en ik kennen zijn doen, als we gleiche doen, wat was nog meer? Maar wenn ik wat niet gleiche doe, dan is dat meest immer voor het zeer schwer. Zo, wenn nu heb ik aan mijn macht, dan kan mij zelfs merken, dat ik wat ik eerst gleiche deed, dat vang ik nu bij iemand te gleichen. Deze lijf is interessant. Het is hier in het 5e kapitel. Het is interessant, waar deze wat uitwijzen. En zo de 14e vers, hier is wat ontvangen wordt. En dat is, wils dat ganze Gesetz is met een woord topgevocht. Du sollst dienen noba groot zo goed zijn als die zelfs. Zo hier is wat het eerste aankomen is, als du en ik de lijf tot onszelf kunnen vertuschen met de lijf tot Christus, dan willen we ons noba ontvangen tegelijk zoals onszelf. De derde steed waar we de nächste steht, wo dit wijzen, dat is am 24. vers. Die de Christus Jezus ongeheren, haben dat Fleisch met de lasten Leidenschaften topgekriegt. Wir worden ons Fleisch wirklich ontvangen, wenn wir Christus so gut sind, wo ich mein Fleisch wirklich ontvangen, je lijn het te wasch te nemen. Dat je kriegt zich, dat meint, dat wordt abheren met je fout worden, dat moet sterven. Ik doe wirklich aan moedwillig, dat ik dingen, dat mijn vlees niet meer wat kennen, dat doen wat mijn vlees wordt lijken te doen. Deze lijf die werkt en ons dat we de vlees krijgen met alles wat ons nog maar wordt aanhangen. Zo, dat wordt zo laten als dit. Wanneer ik weet dat ik een zwakheid heb, waar ik mijn vlees niet bekämpfen kan, en ik kan wat met doen, dan beriem ik de alleenheid uit de stich. Maar het meeste van dit waren aan in onze gedanken. Zo, wanneer ik de vlees gekriegt heb, en ik veel meer de nächsten terug te tolen, nou, dan heb ik de vrucht des Geistes. En dan word ik het inworden, dat en er staat dat ik de nächsten wil terug tolen, dan heb ik een leven te doen. Man, ik wil je zeggen, dat leven vangt zich zo leicht om te leven. Wanneer ik en er staat dat ik de nächsten van zich terug te tolen, en gedanken, dan vang ik hem om te gleichen. Het is een ganz andere wereld. Dit is voor manche Christ, dem fehlt dit. Oder daar waar ik mij dat kan zo klaar overtalen dat ze mij aardig behandeld en ik haat de nächsten. En er staat deze soort gedanken, dan heb ik bij hem gedanken van de vriendelijkheid of een lief te den janjen. Hastig is het leven, ganz ander leven. Because nu wandel ik hem juist, nu beleef ik de kracht. Dit wat me eerst allemaal geoord heeft,
En dit kan zijn als even mank die hoing, of mank die schop, of mank het tjinge, of aan de arbeid. En er staat dat ik me dodal word, dan word ik geduldig. Voets, een ganz andere wereld. Stel je maar voor, wanneer papa bloos immer een dal werd. En dapper moest ik geändert hebben, nu weer papa geduldig geworden. Dus dat moet graag zo loten van buiten zijn, maar hier te houden, op nu worden geduldig zijn. Wat voor Engels moet het zijn? Dit woord raten, dat is het Hoogduitse woord, maar dat is de idee van controle te nemen. En er staat dat, zie ik iemand sanftmütig. En er staat dat ik immer op zanken zie en du best aardig, dan ga ik iemand, zie ik, dat ik vrede zeker. Over de andere gedanken, dan denk ik, kostje gedanken. Al dit voedt een ganz andere wereld. En dan word ik bij me aan, nu ga ik gedanken, wat ik denk, hier is er eentje in je zaad, jij in dit. Ik zie ganz vrije mens. Ik kan mijn gedanken, mijn whatever ik denk, kan ik rein ganz vrij laten. Ik zie werkelijk vrije mens. Dus ken je zaad, jij in die, wat hem juist wandelen doen. Wel, want stop me verstellen. Want u en ik kunnen in mijn leven wandelen, waar het ken je zaad is. Dit is werkelijk de vrijheid. Dit is werkelijk de vrijheid. Wanneer ik me in de tijd aan inloten doe, dan jet me zo, dat ik in mijn leven nog zoveel om dat te änderen heb. Dat is manchmal bloß een kleine gedanke, met kleine einzelheden, wat ik vielleicht uitgecheckt als de wereld, bloß mal niet wichtig. Maar ik word aan, dat even door wandelt ik niet im Geist. Dat weer einfache dingen, zoals in mijn tägliche arbeid. Maar wie willen im Geist wandelen? Mag God het woord zijn.